Ineke Desentje-Hamming, voorzitter van de ondernemersorganisatie voor de technologische industrie FME. Wij hebben vorig jaar een apart cluster zelf opgezet voor de bebouwde omgeving. Dus we zijn ook heel erg gefocust op wat er allemaal staat te gebeuren op het gebied van de bouw en met name ook de innovatie daarbij. Mijn droommaatregel zou zijn dat ik de overheid zal vragen meer innovatief in te kopen. En dat wil zeggen ook meer innovatief te bouwen. Ik denk dat dat een geweldige impuls zal geven aan nieuwe technologieën. En zowel het verbouwen als het nieuwbouwen moet echt state of the art zijn. Dat we ook meer showcases hebben. En nogmaals de innovatie een enorme impuls geven. En dat is heel goed voor de bouwsector en de technologische sector. Kunt u het ook kwantificeren? Want dat gebeurt al een beetje, maar ik begrijp uit uw woorden onvoldoende. Ja, er staat nu dat wettelijk het zo geregeld is dat 2,5% innovatief inkopen is, dus verplichting van de overheid. Dat wordt bij lange na niet gehaald. Dus laten we daar eens mee beginnen om dat te halen. Maar de ambitie mag wat mij betreft... Maak je eigen streven zwaar. Ja, minimaal 5%, zo niet 10 natuurlijk. Ja. Oké, dank u wel. Claudia Reiner, wat staat er op uw visitekaartje en wat wordt de droommaatregel? Ik zal me ook eerst even voorstellen. Mijn naam is Claudia Reiner. Ik ben vicevoorzitter van Uneto VNI, de technische installatiebranche. En eigenlijk vraag ik eigenlijk helemaal niet veel. We hebben het net eigenlijk over die energierekening ook gehad. Nou, ik zou heel tevreden zijn als het bedrag van al die Nederlandse huishoudens en al die gebouwen in Nederland, als wij dat bedrag zouden kunnen besteden aan energiebesparende maatregelen in de gebouwde omgeving. Dat zou betekenen dat we een hele gezonde sector terugkrijgen, een innovatieversnelling, en daar zou ik heel blij mee zijn. Wat maakt u op dit gebied nou af en toe een beetje pissig? Dat u zegt, jongens, kom op nou. Nou, ik word niet zo heel gauw boos. Beetje boos dan? Een beetje boos. Nou, op zich, er gebeuren een aantal dingen om ons heen. En ik kan me wel een beetje boos maken over ondernemers die heel erg klagen en een beetje achteroverleunen. Ik denk dat we allemaal ons bewust moeten zijn van het feit dat we in een nieuwe werkelijkheid beland zijn. Doen wat we altijd deden, dat zal ons geen goede toekomst brengen. Dus ondernemers moeten zich ook bewust zijn van het feit dat we samen die versnelling ook door moeten maken. En dat betekent ook echt iets voor de ondernemer zelf. We moeten keuzes gaan maken. Dus dat is eigenlijk wel... Ondernemers moeten ondernemen, begrijp ik eigenlijk. Exact. Ja. Meneer Verhagen, uw verleden kennen we. En de branche kent natuurlijk ook uw visitekaartjes. Ik ga niet vragen naar de bekende weg. Wat wordt uw droommaatregel? Mijn droommaatregel, dat wordt eigenlijk een wat gelijkmatiger bouw. Als je ziet dat we nu eigenlijk te veel dalen hebben en pieken. Je ziet de piek alweer op ons afkomen. Alleen al in Zuid-Holland 50.000 woningen op dit moment tekort. De heer Frequin sprak over de wens van 500.000 huishoudens die erbij komen en dus ook behoefte hebben aan woningen. En tegelijkertijd gaan er nog iedere dag bedrijven failliet. Afgelopen maand 100 bedrijven in de bouw failliet. Terwijl je dus die vraag op je ziet afkomen. En mijn droommaatregel zou eigenlijk wat meer gelijkmatigheid in de bouwproductie moeten realiseren. En dat betekent nu wat betaalbaarder maken. En dat betekent inderdaad, zoals de heer Frequin zei, de grond wat goedkoper. Zodat we nu eigenlijk de mensen die hoognodige woningen hebben dat ook kunnen bieden. En dan nu net niet aan kunnen komen. En wat is dan een belangrijke maatregel die zou moeten worden genomen om dat ook te bewerkstelligen? Want dit is een visionaire hoop. Maar wat moeten we dan doen om die te bewerkstelligen? Nee, het is eigenlijk een pakket van maatregelen. Je zou de corporaties die willen bouwen, zou je iets meer tijd moeten geven om zich aan te passen aan de nieuwe werkelijkheid. Nu zijn een aantal maatregelen, zowel de verhuurdersheffing als de beperkingen ten aanzien van de mogelijkheden om in de niet-sociale sector te bouwen, zijn eigenlijk tegelijkertijd genomen, waardoor de bouwproductie door de corporaties min of meer is stilgevallen. Hè, meer dan van 35.000 woningen naar 13.000 woningen per jaar. En tegelijkertijd zie je ook, dus daar zou je wat meer faseringen moeten aanbrengen. De gemeenten die hebben hun grondprijzen nog op het voorcrisisniveau. Dus die zijn veel te hoog. Die zijn echt 40-50% te hoog. Die moeten hun verlies nemen. Die moeten afgewaardeerd worden. En om daar een beetje de helpende hand bij te steken, zou de Rijksoverheid de gemeente tegemoet kunnen komen door de BTW te verlagen. En dat kan wat betreft de Europese richtlijnen in zaken de BTW. Oké, het hele pakketje is al klaar eigenlijk. Meneer Schreurholz, wat zou uw droommaatregel zijn? En wat staat er op uw visitekaartje? Ja, er staan meerdere dingen op mijn visitekaartje, maar ik zit hier, ik heb een eigen architectenbureau in Delft, maar ik zit hier namens de Bond van Nederlandse Architecten.
Ja, de droommaatregel, dat klinkt iets wat van bovenaf opgelegd gaat worden. Ik geloof meer in een soort mentaliteitsslag en verandering. De bouw is gericht geweest op volume, op productie. Dat was het verdienmodel altijd. Ja. En dat gaat er nu niet meer om. Het gaat om transformatieopgaven, zoals in de inleiding werd aangegeven. En het gaat om meerwaardecreatie. En dat vraagt een veel transparantere manier van samenwerken. Meer vertrouwen in elkaar. En meer gebruiks- en gezondheidsgericht. Ja. Waar bent u nou verdrietig over als het gaat om ontwikkelingen in de bouw? Dat u wel eens een traantje wegpinkt? Dat er zijn in de bouw een hoop dingen om verdrietig over te zijn. Gelukkig niet alleen maar. Maar veel dingen gaan over toch de kwaliteitsbewustzijn in de bouw. Wat gewoon ver te zoeken is. Geef eens een voorbeeld. Installaties die half afgemonteerd zijn. De eindeloze reeks aan restpunten in een bouwproject. Maar ook het kwaliteitsbewustzijn bij de opdrachtgever. Heel vaak is de opdrachtgever zelf ook helemaal niet zo bewust van wat hij eigenlijk heeft ingekocht. Ja. Laten we eens beginnen bij die restpunten in dat half uurtje dat we hebben voor een debat. Stelling 1 gaat daar indirect over. Het Rijksmuseum is opgeleverd met 5000 restpunten. Hè? Zaterdag op een bepaald moment ging het open. En toen wisten we eigenlijk al, er zal nog van alles en nog wat aan moeten gebeuren. Het werk gaat voort eigenlijk. En dat is een voorbeeld. Er zijn er veel meer te geven. 7 miljard euro faalkosten in totaal per jaar. Leveren van producten die niet perfect zijn. En wordt wel gezegd, dat geeft eigenlijk de bouwsector niet zozeer een keuze, maar eerder een opdracht tot industrialisatie. Stelling 1 luidt dat industrialisatie de bouw efficiënter en winstgevender zou maken. Mevrouw Desentier, ik begin bij u. U krijgt allemaal een keer een beurt om als eerste te reageren op de stelling. En de heer Verquen, die wordt mijn sidekick. Yes. Mevrouw Desentier, uw reactie daarop. De industrialisatie maakt de bouw efficiënt en winstgevend. Ik denk dat dat het geval is. Het is ontzettend belangrijk dat je kijkt naar de technologische ontwikkelingen en hoe die geïntegreerd kunnen worden in de bouw. Ik denk dat dat extreem belangrijk is. Ook de industrialisatie daarbij is dus belangrijk. Dus dat je meer massa kunt maken. En er zijn ook al een aantal voorbeelden langsgekomen, hè, waarbij je zegt, nou, je kunt modulair dingen doen. Ik spreek met bedrijven die hebben bijvoorbeeld een kast ontworpen waarbij je gas, licht en andere aansluitingen in één kast hebt, dus geen ingewikkeld gedoe meer van drie bedrijven, maar een module die je zo in een appartement zet. Dat is geen toekomstmuziek, dat is er al. Het moet allemaal veel meer gebeuren. Dus aan de ene kant heb je massa nodig ook, hè? Vooral vraaggestuurd, dat is heel veel gezegd. Maar ik zeg er ook bij, tegelijkertijd is er een enorme behoefte aan maatwerk. En als je dus smart gaat bouwen, dan kun je en industrialiseren en meer maatwerk leveren. Mevrouw Reiner, wie of wat zit nou het naderbij brengen van efficiënter en winstgevender bouwen het meest in de weg? Dat u zegt, ja, kom op, jij moet echt even een tandje bijzetten. Over welke partijen hebben we het dan? Nou, aan mijn linkerzijde zit een meneer, maar ik ga niet... U gaat hem niet beschuldigen, maar u noemt hem absoluut. Wel. Ja. Ja. Dus toch. Ja. Nee, maar we weten allemaal, denk ik, dat we nog steeds in een hele traditionele en hiërarchische sector zitten. Ik denk dat in het verleden de bouwer toch wel altijd bovenaan in die hiërarchie heeft gestaan. Maar ik moet ook heel met trots eigenlijk vaststellen dat dat ook aan het veranderen is. En dat vind ik een hele mooie ontwikkeling. Als ik even kijk naar de installatiecomponenten in een gebouw, dan wordt die al maar hoger. Dus ik vind het prachtig dat aan de voorkant die samenwerking op basis van vertrouwen, het worden zal genoemd, maar ook op basis van gelijkwaardigheid, het delen van de kennis en expertise, dat we dat aan de voorkant steeds vaker doen. Ja. Daar word ik heel erg blij van. Meneer Verhagen, er wordt progressie geconstateerd, maar kan beter, hè? Wordt impliciet ook gezegd. Als u de hand in eigen boezem zou moeten steken, zo kritisch mogelijk naar u en uw organisatie zou moeten kijken, wat zou u dan antwoorden op de vraag waar het beslist nog wat sneller zou moeten gaan? Kijk, de stelling die luidt ook dat eigenlijk industrialisatie dat nodig is, wil je toekomst hebben, wil je dat nieuwe bouwen ook werkelijk kunnen gaan realiseren. Ik onderschrijf die stelling, maar tegelijkertijd staat erbij, we zijn er klaar voor. En ik moet, als ik eerlijk ben, toch constateren dat we daar absoluut nog niet klaar voor zijn. Zal ik even peilen aan tafel wie dat met u eens is? Dan kom ik zo weer bij u terug. Ik heb het dan over de meeste bouwers ook, hè? Ja, wie zegt, we zijn er inderdaad nog niet klaar voor?
We zijn op weg, maar nog zeker niet klaar. Oké, meneer Vraag. Kijk, er zijn een aantal positieve uitzonderingen. We zagen recent ook weer Volker Wessels, die een huis in één dag eigenlijk kan realiseren. Althans, daar een concept voor heeft. Hurks woningbouw is er ook mee bezig. Dus je hebt een aantal bedrijven die bezig zijn. Maar het merendeel is absoluut niet klaar. Ik denk dat het van belang is om met name hier ook te kijken naar de ketensamenwerking. De heer Frequijs sprak over het voorbeeld van de stroomversnelling. Ik denk dat dat nou een goed concept is waarbij industrialisatie nodig is en gerealiseerd gaat worden om die verduurzamingsslag van die coöperatiewoningen om dat te kunnen realiseren. Ik denk dat we het initiatief wat Rijkswaterstaat, Rijksgebouwendienst en Bouw in Nederland genomen hebben, te komen tot een bouwcampus eind van dit jaar, dat dat eigenlijk een enorme bijdrage zou kunnen leveren aan dat vernieuwingsproces. Dus als we daar allemaal eigenlijk bij aansluiten, dan zou je juist die ketensamenwerking echt kunnen realiseren waarbij industrialisatie mogelijk is. Ik wil één uitzondering nog maken. De gedachte dat we met de industrialisatie afscheid kunnen nemen van vakmanschap, die ook wel eens geuit wordt, dat zou ik toch even ver van mij willen werpen. In de zin van het ambacht. Van het ambacht, ja. Want je zult altijd met restauratiewerkzaamheden, met particuliere verbouw zitten, waarbij je toch nog die vakwerkslieden nodig hebt. En als we helemaal inzetten op geïndustrialiseerde productie, dan raken we dat vakmanschap kwijt, waardoor ook die hele mooie gebouwen in Amsterdam wellicht niet meer in goede staat kunnen blijven. Meneer Verkwijn, waarvan denkt u, van welke partij denkt u dat iets meer zou mogen worden verwacht in dit proces? Nou, zeg maar, het begint wel bij de bouwers, dus of het nou hiërarchisch is of niet. Als ik een auto koop, dan weet ik van wie ik een auto koop. Als ik een woning aanpas of koop, wil ik weten van wie dat is. Ik hoor nu aan tafel terecht, wat ik zelf ook heb gezegd, dat kun je niet in je eentje doen. Maar ik heb er ontzettende pest aan dat er 30 mensen verantwoordelijk zijn voor het bouwen van dat ding. Ik weet niet of jullie wel eens geprobeerd hebben met een bus te besturen met z'n 30, daar werkt dus niet. Dus ergens moet je in dit traject wel afspreken wie is verantwoordelijk. Ja. Het lastige is, wat we hier bedenken met z'n allen aan de tafel ook weer zeggen, en je kan het niet in je eentje. Sterker nog, je moet ook nog vernieuwen. En als je dan ook nog vernieuwt en je moet oppassen dat je niet afgestraft wordt, want dat vind ik het zure van de afgelopen jaren. Veel partijen die hebben vernieuwd, hebben daar geld in gestopt. Je hebt potverdorie, zijn ze ook nog een kopje onder gegaan, terwijl je die hard nodig hebt. Nou, hoe ga je dat doen? Ja, en dan zeg ik, de partijen aan tafel moeten daar toch met een beter antwoord komen. En dan even over industrialisatie. Als ik het gelijk heb, het grootste deel zit in de verbouw, de restauratie, de renovatie. Nou, dat is niet zomaar een industrieel ontwerp hoor. Daar moet je echt goed over nadenken. Ja. Gaat u gang? Ja, daar zit ook een denkfout in, denk ik, wat de heer Verhagen net zegt. Dat hij zich schuldig maakt aan een denkfout? Nou, een klein beetje. In de zin dat hij zegt van industrialisatie is automatisch zo'n voorbeeld als Volker Wessels, waarbij je weer een productiesysteem bedenkt waarbij je hele volumes aan dezelfde woningen kan uitrollen. Industrialisatie is wel een oplossing, maar op een veel kleinschaliger schaalniveau. Misschien weer bij mijn buurvrouw, als je nadenkt over bouwcomponenten en hoe je die gaat samenstellen en hoe je daar flexibiliteit in aanbrengt. Meneer Vragen, er zegt iemand, er is een denkfout. Nee, maar het is geen denkfout. En ik zie drie mensen zie ik helemaal knikken. Het is absoluut geen denkfout, aangezien het een kwestie is van en. En er wordt hier gesuggereerd alsof het of is. En alsof er geen nieuwe woningen meer gebouwd zouden worden. Alsof er alleen nog maar een unit in een kantoor wordt geduwd met een badkamer erin. Ik bedoel, dat is ook een oversimplificatie. Dus het zal en zijn. Ik denk dat bij de transformatie die je inderdaad hebt over units, over zaken. Maar op het moment dat je zegt van ja, ik heb helemaal geen nieuwe woningen meer nodig. En dus is het een denkfout. Ja, meneer Vragen die zegt het is oversimplificatie. Ja, dat doet hij zelf ook, want hij maakt namelijk nu dat alle industrialisatie of alle maatwerkoplossingen met industriële bouwcomponenten alleen maar gaan over kantoorgebouwen waar units in schuift. Wie heeft juist gelijk, Campanen? Juist de woningbouw kan ook geïndustrialiseerd worden. Even naar de sidekick. Ja. Geen van beide. Geen van beide, want? Ja, hallo. Ja. Waar zijn we nou mee bezig? Het zou gek zijn als er geen nieuwe woningen zouden komen. Ik bedoel, als onze voorspellingen kloppen en ik zie meneer toch staan, er worden 50.000 woningen per jaar gesloopt omdat je nieuw moet. En dan heb je ook nog nieuwe woningen nodig. Dus het klopt dat je nieuwe woningen nodig hebt. Alleen de vraag is, waar komen ze te staan? Dus als ik het Schilderswijk voorbeeld, daar worden dus geen duizenden woningen neergezet. Er worden op kleine locaties 10, 5, soms 20 woningen neergezet. Dan ben ik ook nog geïnteresseerd, voor wie bouw je? Mag je een beetje rekening houden met de toekomstige bewoners? En dat zijn anderen dan die van gisteren. Dan ben ik het
wel eens, daar zitten industriële onderdelen in. Dus ik ben het heel erg eens dat in dat bouwproces heb je productonderdelen nodig die veel slimmer ontworpen zijn. Daar zitten ze allebei wel op het punt. Maar de vraag is, hoe komen die samen? En dan komen die ook nog samen bij degene die dat woningje gaat gebruiken. Dus ik zit hier in een heel erg aanbodgesprek. En ik deed net mijn best om aan de andere kant te beginnen. Ze luisteren niet, hè? Nee. Ja, maar het is tragisch voor de overheid. Heb u thuis ook natuurlijk. We moeten alle antwoorden geven en niemand luistert naar ons. We gaan naar stelling 2. In februari heeft Building Holland een onderzoek gedaan onder bouwprofessionals en eindgebruikers. En centraal stond daarin de vraag wie de leiding moet nemen in dat nieuwe bouwen. 2/3 van de bouwdeskundigen merkt dat er vaak sprake is van wantrouwen tussen de betrokken partijen. Een onafhankelijke partij zou sturing moeten gaan geven en het vertrouwen moeten herstellen. Een ruime meerderheid zegt dat een integrale bouwmanager... Ja, gaat dat, technici? Ja. Een ruime meerderheid zegt dat een integrale bouwmanager zodoende een centrale rol moet krijgen in dat bouwproces. Die integrale bouwmanager is een nieuwe functie die vanaf de herontwikkeling tot de exploitatie de onafhankelijke leiding zou moeten nemen over dat proces. Daar gaan wij naar stelling 2. De integrale bouwmanager is noodzakelijk voor het nieuwe bouwen. Mevrouw Reiner, u mag aftrappen. Nou, ik heb hier gisteren heel even kort een discussie over gehad met onze persvoorlichter. Die had mij een aantal regeltjes op papier gezet. Ik zei, nou, ik ben het er eigenlijk helemaal niet mee eens. 62%, als ik het goed heb, van de ondervraagden was het daar wel ook mee eens. Maar we hebben net al een aantal keren de term ketenintegratie, ketensamenwerking gehoord. Maar als je dit instrument in de essentie ook toepast, dan is eigenlijk zo'n bouwcoördinator volledig overbodig. Een excellent functionerende keten kan dat prima zelf. En daarom zeg ik van op het moment dat je daar weer een aparte schakel tussen zet, is het enerzijds een kostenverhogende post. En anderzijds zal het altijd iemand zijn die de lead neemt op bepaalde beslispunten, maar zelf niet de eindverantwoordelijkheid draagt. Ik ben het absoluut niet eens. Ik ga even peilen in de zaal. Wie zegt, net als mevrouw ben ik het er niet mee eens dat zo'n integrale bouwmanager er moet komen? Mag ik dan uw hand zien? Wie zegt, ik vind dat zo'n integrale bouwmanager er wel zou moeten komen? Goed. Oké, eens even aan een paar mensen vragen. Waarom zegt u dat en wie denkt u wel dat u bent? Ja. Ik denk dat het belangrijk is dat iemand de regie neemt. De fragmentatie in het hele bouwproces zorgt ervoor dat niemand echt de eindverantwoordelijkheid heeft. En ik denk dat met name opdrachtgevers en zeker eindgebruikers daarbij gebaat zijn als er iemand is die de eindverantwoordelijkheid neemt. En wie bent u en wat doet u? Mijn naam is Pieter van Gent. Ik werk voor BASF Construction Chemicals. Meneer Verhagen, waarom heeft Pieter van Gent gelijk? Nee, ik vind het niet. U vindt van niet? Nee, ik vind van niet. Hoe kan dat nou? Ja, aangezien ik eigenlijk het eens ben met ook mijn collega van Unite VNI, omdat je hier door middel van ketensamenwerking dat je wel degelijk een goed product kunt neerzetten, dat je absoluut moet ophouden met een vingertje wijzen naar de ander, hè, waar de bouw altijd wat sterk in is geweest. Dat je dus veel meer moet samenwerken. Dat je de eindgebruiker veel meer erbij moet betrekken. Maar dat je met het toevoegen van zo'n extra manager, dat je een extra laag creëert die alleen maar meer geld kost en nog steeds het probleem niet oplost. Het probleem is het gebrek aan samenwerking. Dus je moet veel meer kijken naar een verdeling van taken, verantwoordelijkheden in combinatie met een prikkel voor betrokken partijen om werkelijk gezamenlijk dat product samen neer te zetten. Mevrouw Desentje, waar staat u? Ik ben zeer voor een regie op een bouwproject. Ik denk dat het heel goed kan zijn. Zo even ook al gezegd is, ja, wie voelt zich eigenlijk nog eindverantwoordelijk voor zo'n project naar de eindgebruiker toe? En ik denk dat als je zo'n regisseur hebt, dat al veel duidelijker wordt. En wat mij betreft moet dat ook de best mogelijke man of vrouw zijn. Bent u dan niet overtuigd door de argumenten die Verhagen aandraagt? Ja, de goede wil is er wel. Die is er nu ook. Maar dat is het ergste wat je kunt zeggen over iemand, hè? Verquendi knikt ook. Ja, goede wil. Ja, Sinterklaas komt weer 5 december. Maar in de praktijk is dat dan meestal eigenlijk niet in de zak, zomaar, hè? Ja, nou, ik denk dat we zomaar hier met elkaar kunnen zeggen, nee, de goede wil is en natuurlijk moeten we samenwerken. Maar gebeurt het dan ook? Nou, ik zou zeggen, ik denk dat het waarde kan toevoegen. Er zijn wel intenties, maar u levert niet. Dat zegt ze niet, om te beginnen. Dus u moet ook goed luisteren. Ja, zegt u dat niet? U zegt niet, dat mevrouw Desentje zegt niet dat ik niet lever. Nee, te weinig. Dat zegt ze niet. Nee. Nee, maar kijk, u meneer heeft doet het prima nee, maar nu. Waar het, kijk, als je bijvoorbeeld kijkt naar de samenwerking van Unite VNI en Bouw in Nederland op het punt van BIM.
op het punt van het creëren van een productcatalogus, op het punt van juist de mogelijkheid om die ketensamenwerking te realiseren. Dat je gezamenlijk eigenlijk al door middel van BIM eigenlijk zegt van jongens, dit moet gebeuren. En dat je kijkt van wat levert de installatiebranche, wat levert de bouwer. Dan ben je aan het kijken hoe je gaat samenwerken. En dit soort modellen, die moet je dus veel meer ontwikkelen. Daarom is ook de reden waarom wij als Bouw in Nederland een voorstander zijn, ook van die bouwcampus. Ik wil daar toch wel eens ook een reactie hebben van de anderen, of zij daar aan meedoen. Want op die manier kun je die vernieuwing kun je wel degelijk realiseren. Als je kijkt naar de kenmerken van het nieuwe bouwen. Laten we eens kijken hoe de architecten daarover denken. Doet u daaraan mee? Aan de bouwcampus? Ja, dat werkt niet. Maar u zegt dat werkt niet. Nou, ik weet niet, kijk, een bouwcampus klinkt als een symptoombestrijding. Als we bij elkaar in de buurt gaan zitten ergens, dan komt het allemaal wel goed. Ik denk dat het, nogmaals, wat ik in het begin al zei, meer op een mentaliteitskwestie zit. We moeten transparanter worden in de bouw, we moeten duidelijke posities hebben. En daarin gewoon dat gesprek invoeren. Meneer Verkwijn, ik zie u ook met uw hoofd schudden. Waarom ziet u dat ook niet zitten? Nou, volgens mij komen we niet verder. Als ik dit zo... Nee, kijk, ik ben groot voorstander van die bouwcampus. Maar de vraag is even of dat het antwoord is waar we nu naar aan het zoeken zijn. Volgens mij hoeft het niet te betekenen dat je een extra laag maakt. Dus daar even een reactie op. En ik hoorde meneer Verhagen toen hij de microfoon al wat wegduwde zeggen, oh, maar dat is toch de aannemer. Ik wil weten wie ik moet aanspreken als er iets fout gaat. Ik wil weten, ik bedoel, we hebben geen verschil van mening over die samenwerking. Natuurlijk is dat zo. Nou, de samenwerking tussen jullie organisaties is zo hoopgevend dat het waarschijnlijk in het bouwproces ook wel gaat plaatsvinden. Dit was even plagerig. Ik vind het, de bouw in zijn volle breedte heeft nog niet de vorm van samenwerking gevonden. En soms kan het de architect zijn, soms kan het de aannemer zijn. Ik kan voorbeelden noemen waarbij ik de installatiebedrijf de lead heb zien nemen. Maar ik wil wel weten, wie gaat mij garanderen dat die andere partijen niet alleen achteraf, maar ook vooraf beloven dat ze het beste meneer gaan Verhagen, doen. Eigenlijk zeggen de mensen aan tafel, de praktijk strookt niet met de intentie die u verwoordt. Ja, maar ik vind het weer een dit is echt oude manier van ja. Dit is echt meer met het vingertje wijzen, want het ligt niet aan ons, maar aan die ander. Het ligt niet aan de architect, nee, het ligt aan de aannemer. Het ligt niet aan de installateur, maar het ligt aan de aannemer. Nee, het ligt niet aan de metaal. Ik wil helemaal geen vingertjes, metaal, ik wil gewoon een antwoord. Nee, maar ik vind dus, op het moment dat je degene die je de opdracht geeft, je moet om te beginnen, op het moment dat je de eindgebruiker centraal stelt, dan moet je, die moet om de tafel gaan zitten met alle partijen. Dus vanaf de architect tot en met eigenlijk de installateur. Is dit het antwoord dat u wilde, meneer Verkwijn? Ik moet dus met meer dan 20 partijen om tafel gaan zitten om een huis te krijgen. U kunt uw enthousiasme hierover in toom houden, hoor. U koopt een huis zonder met een architect overleg. U vraagt een architect om een huis te tekenen, maar u heeft er zelf geen enkele invloed op. Kom nou toch, laten we wel even reëel wezen. We willen juist dat de klant, dat die eigenlijk zelf ook meer zeggenschap heeft over het product. Dat hij niet alleen maar meer de sleutel in zijn handen krijgt, maar ook zeggenschap heeft over welk huis. Meneer Verkwijn, gaat u gang, u kunt reageren. Ik ben nu nog meer in verwarring dan voor die tijd, maar dat is op zichzelf is dat een creatieve bodem. Als ik een aannemer in dienst neem, of dat nou voor het verbouwen van een woning is of voor een nieuwe woning, ga ik ervan uit dat de aannemer voor mij regelt dat hij alle afspraken maakt met alle partijen die nodig zijn. Ja. Dat ik me niet hoef bezig te houden over hoe dat plaatsvindt. Die aannemer moet die afspraken zo maken. Ja, dat doet hij. Als ik een heel nieuw ontwerp wil maken, dan ga ik naar een architect. Dan zeg ik, architect regelt mij dat dat zo geregisseerd wordt dat ik het uiteindelijk alle partijen krijg. Ja. We hebben het even over de discussie. Mag ik ervan uitgaan dat ik het in handen geef van een professional? Ja. Want ik ben een leek. En het maakt mij niet uit wie het is, want ik zei ook, ik heb bouwvoorbeelden gezien waarbij het installatiebedrijf het antwoord gaf. Ik ga eens even kijken maar hoe daar in de zaal over wordt gedacht. Wie zegt, ik wil naar aanleiding van deze discussie een kanttekening plaatsen of een vraag stellen? Gaat u gang. Ja, je ziet eigenlijk het spanningsveld wat er ontstaat. En eigenlijk is die interim bouwmanager, is degene die met de opdrachtgever met deskundigheid afstemt. En die zit er tussenin. En wat je in die bouw ziet, jaren geleden stond er in de co-bouw, wie pakt die handschoen op? We hebben diegene nog niet. Hè. Dat is die interim bouwmanager die vooraf praat. Een architect moet niet gaan ontwerpen totdat hij weet wat hij opdrachtgever wil. We moeten veel meer naar voren met de technieken. Daar moet deskundigheid zijn. En dan krijg je gebouwen die echt 30% minder in installatietechniek kunnen zijn. En gebouwen die veel beter zijn op flexibiliteit, functionaliteit. Maar dan moet je daar die stap tussen zetten. En dat is geen extra laag voor mij. Denkt u dat dat nieuwe bouwen, hè, wat hier wordt nagestreefd, dat dat mogelijk is zonder de benoeming van zo iemand? Dat hadden we het al 20 jaar geleden gedaan. Dus we hebben schijnbaar heel veel behoefte om dat toch die kennis bij elkaar te brengen. Dan moet maar die auto als assembleur die je moet hebben. Wij zijn niet in staat in de bouw om al die asset data op een goede moment
in een bouwvorm te krijgen. En daar hebben we nog steeds niet de goede deskundigen aan tafel zitten. Even kijken of er in de zaal anders over wordt gedacht. Wie zegt dat verhaal van Verhagen, dat overtuigt mij wel degelijk? Mag ik even handen zien? Dat schiet niet op, meneer Verhagen. Ja, één iemand. Goed, waarom? Waarom zegt u, dat overtuigt mij wel? Ik wil niet meteen zeggen overtuigen, maar ik denk dat de bouw nu iets meemaakt wat heel verschrikkelijk is, hè, met alle ontslagen en faillissementen. En misschien is dit het moment en ook wel hè, iets wat u kunt om dit nu eindelijk te gaan bereiken. Want zo'n manager, wie wordt dan die manager? Wordt dat een ex-architect, een ex-aannemer of een ex-iemand van Uneto VNI? Daar moet dan een nieuwe opleiding voor komen. Ik zou het niet weten. Nou, ik zie de blikken aan de andere kant. Ik denk ook dat je alleen maar de rechtspositie van de opdrachtgever kleiner maakt. Want die denkt dat die interim manager of die manager dat gaat oplossen. Terwijl die uiteindelijk net zo machteloos staat als... Oké. Ik zie even de vinger van de vertegenwoordiger van de architect, meneer Schleurholz. Gaat u gewoon. Ja, ik kijk, zo'n interim bouwmanager, integraal bouwmanager, dat is natuurlijk een soort symptoombestrijding. Hè? Dat is eigenlijk een soort structurele oplossing gaan verzinnen voor een cultureel probleem. Want er zijn managers opgekomen in de bouw in de jaren 90. En het enige wat er ontstaan is meer ruis en meer misverstanden. Omdat het als een soort doorgeefspelletje met kinderen, hè, je fluistert iets in en dat gaat steeds door. En na 3 mensen is het volstrekt onherkenbaar geworden wat de eerste persoon gezegd heeft. Dus als je de communicatie wil verbeteren in de bouw, en als je de communicatie van de klant richting de uitvoering wil verbeteren, moet je juist minder lagen ertussen maken en niet meer. En die opleiding die bestaat al. Dat is namelijk een architectuuropleiding. Een architect is niet is onafhankelijk, is niet gebonden aan bouwende partijen. Okay. En vertegenwoordigt de klant en kan ook die kwaliteit borgen. Ik zie de vinger van mevrouw Desentje. Nou, ik wil daar misschien nog één ding aan toevoegen. Kijk, volgens mij is het nieuwe bouwen dat je ook werkt met integrale concepten. Ja. En we zitten in een nieuwe economische realiteit die ook ander type banen oplevert. Nou, dat kan wat mij betreft zo'n regisseur zijn van zo'n integraal concept. Ik denk dat het nodig is en dat het enorme waarde kan toevoegen. En dat is geen Vragen, extra laag te meneer zijn. Vragen, even een vraag aan u. Wat zegt het u dat één iemand in de zaal slechts onder voorwaarden zegt, nou misschien kan ik het op termijn ooit achter de horizon met Vragen Kumsuis eens worden? Nee, ten eerste waren er meer vingers, maar u kunt het los daarvan. Nou, ik zag er 1 of 2 misschien nog, maar dat was het nee, dan ook. Nee, er waren er niet veel, dat klopt. Maar waar het, kijk, de vraag is, los je het probleem op met een nieuwe manager daarboven? De architect zegt nee, of we hebben hem al lang, dat is de architect. Uneto VNI zegt nee, dat zien wij ook niet zitten, wij zeggen het niet zitten. De vraag is of dat de oplossing is. Ik vraag me dat echt in goede af. Ik denk dat als je een prestatiecontract maakt met een aantal randvoorwaarden, in plaats van het oude bestek, tekeningen en dan de laagste prijs, hè, want daar komt het vaak op neer. Als je dus die nieuwe stap zet naar een prestatiecontract, dat je wel degelijk datgene wat je wil, kunt bereiken. Namelijk dat er iemand aanspreekbaar is voor wat die levert. Want maar je wil ook de eindgebruiker centraal stellen. Ja? Hè? En wat wil die? Die wil geen gedoe. Daar komt het gewoon op neer. Ja. En als je werkt met integrale concepten, dan komen heel veel dingen bij elkaar. Technologie, bouw... Precies op het moment dat je een manager daarboven stelt, dan krijg je toch precies weer het verhaal van, ja, die wordt dan aangesproken. Terwijl die zegt van, ja, nee, het ligt niet in mij, het ligt in die volgende. Nou, ik zou zeggen, die regisseert al die processen op een dusdanige manier dat de eindgebruiker tevreden is. En ik denk dat je die centraal moet stellen. Meneer Verkwijn, even een vraag. Ik heb het vuurtje zelf aangestoken door in eerste instantie te zijn. Maar ik denk dat, wat ik hier hoor in de discussie ook, dat we het niet eens zijn over die rol van die integrale bouwmanager. En ik kan me voorstellen dat wel een onafhankelijk iemand op die bouw als een soort van coach fungeert. Maar het aanspreekpunt wat meneer Frequin hier net noemt, dat kan prima iemand zijn van de disciplines. En op het moment dat je op basis van vertrouwen in die keten je rol pakt, dan kan dat prima. Zouden we die langs die lijn uitkomen? Meneer Frequin, komen we er langs die lijn uit? Ja, want ik krijg nu een beetje de pest over dat de manager ineens een nieuwe laag is. Ik heb gezegd, in de samenwerkende bouwpartij, daar zijn we het volgens mij allemaal over eens, wil ik een prestatiecontract. Die pak ik graag op, want daar ging het gebruik. Maar ik sluit het contract met één persoon.
dan wil ik niet, net zoals bij een auto, dat ik met de afdeling zeg maar, koplampen of met de afdeling buitenspiegels word verbonden. Die mij uitlegt dat het schakeltje tussen de buitenspiegel en de auto helaas net niet voldoende is aangelegd. Ja. Dus maar dan hebben we dus over een aanspreekpunt. Dus het is helemaal niet een laag. Even uitpraten, meneer Frequent, kom zo bij vragen. Nee, dus dat zou een misverstand zijn. Afhankelijk van het type project heb ik een contract en dat gaat uit van de gebruiker en ik sluit een contract en ik wil een functionerend goed huis. Meneer Van Hagen, wat wordt nou de deal uiteindelijk op dit punt? Nee, op het moment dat je een prestatiecontract hebt met een aanspreekpunt, zijn wij het eens. Ja. Dat is het probleem niet. Zolang het maar geen extra laag is met extra kosten. Dat heb ik niet gezegd. En wie wordt dan het aanspreekpunt, dat we het even maximaal helder houden uiteindelijk? Met degene bij wie je het prestatiecontract afsluit. Exact. En dat betekent, ik hoef niet meer te bellen met degene die de douche in dat huis voor die aannemer gaat doen. Ik ben in één keer klaar. Ik bel naar die aannemer en zeg, zorg dat het voor elkaar komt. Ja. Goed, wij gaan naar stelling 4. Slaan 3 over. Het nieuwe bouw. Ik wil met u kijken of wij tot een soort van afspraak kunnen komen over de manier waarop je dat uiteindelijk met elkaar gaat doen. Een fix aantal punten maakt delen uit van dat nieuwe bouwen. Het gebouw als totaalproduct aanleveren. Gezonde en flexibele producten aanleveren. Product zonder opleverpunten, et cetera. Wat vindt u dat er nou het komend jaar zou moeten gebeuren, hè? Want stel je voor, we zitten hier over 12 maanden opnieuw in de rij. Wat moet er gebeuren aan verbeterslagen om te kunnen zeggen dat nieuwe bouwen is daadwerkelijk uit de startblokken gevlogen? Mevrouw Desentier. Nou, het belangrijkste is durven samenwerken. Meer vertrouwen hebben in elkaar. Durven samenwerken en zorgen dat je de handen ineens slaat. We zitten echt in een nieuwe economische realiteit. We gaan niet meer terug naar het jaar 2007 van voor de financiële crisis. We zitten in een hele andere modellen. Waarbij wat mij betreft aan de orde is dat samenwerken de sleutel is tot succes. En het lijkt een open deur, maar dat is het niet, want het wordt onvoldoende gedaan. Wat is dan concreet iets waarvan u zegt, nou, over 12 maanden mag je me daarop afrekenen dat mijn organisatie in concreto dit daaraan heeft bijgedragen? Wat wordt de maatstaf die ik over 12 maanden... Niet over een jaar, maar vandaag mag u mij daarop op afrekenen. Want zoals ik al zei, we hebben onszelf ook anders georganiseerd. We hebben een clusterbebouwde omgeving en we hebben een cluster energie. Die gaan die vormen al het platform, ook met architecten overigens samen, om te kijken hoe kunnen wij nou tot die integrale concepten komen, technologie en bouw samen. En, u zegt, wij zijn al klaar, aan ons is niks meer te verbeteren. Nou, er valt altijd wat aan te verbeteren. Geeft u me daar eens één voorbeeld van. It takes two to tango en veel meer. Oké, maar ik praat met u. Geeft u mij eens een voorbeeld waarvan u zegt, er is altijd wat te verbeteren, bijvoorbeeld dit, en dat hebben we over een jaar voor elkaar. Ja, ik denk dat we, mag ik even nog misschien kijken naar de installatiebranche, niet om vinger te wijzen, maar ik denk dat we met z'n allen er veel meer aan moeten doen om te zorgen dat de eindgebruiker gaat vragen om die innovatie. Want mag ik even een heel simpel voorbeeld noemen uit mijn eigen ervaring. Ik had behoefte aan een hoogrendementsketel, dus ik belde mijn installateur. En ik zei, nou, ik wil graag daarover praten. Nou, die kwam langs. En ik zei niet, ik wil een gijzer of een hoogrendementsketel. Maar ik zei, ik wil een verwarmingsketel, warm water. En ik wil graag vanaf mijn vakantieadres dat ik die eerder kan aanzetten. Want dan kom ik in een verwarmd huis thuis of zoiets. Ja. Ik heb nu ook wel iets, maar ik wilde iets innovatievers. Want ik dacht, dat ben ik wel aan mijn stand verplicht misschien. En dan staat er iemand mij met ogen als schoteltjes aan te kijken. En kan mij toch niet goed adviseren wat ik dan moet hebben. En ik krijg hooguit een folder in mijn hand gedrukt. Nou was mijn vraag niet wat kunnen anderen verbeteren. Maar wat kunt u en wat kunt uw organisatie verbeteren? En dan wijst u naar een ander. Dus ik herhaal nog één keer mijn vraag. U zei, er zijn meerdere punten die ook wij kunnen verbeteren. En ik wil één illustratie met betrekking tot uw eigen organisatie. Eén punt dat over een jaar beter is. Nou, ik denk dat de samenwerking dan meer vorm heeft gekregen. Maar wat gaat u, is mijn vraag, wat gaat u daar meer aan bijdragen? Ik ben daar continu mee bezig door allerlei activiteiten te organiseren om partijen samen te brengen. En om met die clusters dus een marsroute te maken van 3 jaar dat je allerlei activiteiten organiseert. Waarin wij als FME partijen met elkaar verbinden om te zorgen dat de technologie en de bouw meer samenwerken en de betere stappen zetten. Kijk, als je kijkt naar bedrijven op een heel ander vlak, wel in mijn sector, bijvoorbeeld ASML. Waardoor zijn die zo succesvol geworden? Niet omdat ze groot waren en de goede dingen deden, punt. Maar omdat ze een ecosysteem hebben gevormd, ook met kleinere bedrijven.
en de verbinding hebben gelegd, waardoor 1 en 1 3 is. En ik zeg dus ook, in deze nieuwe economische realiteit, delen is het nieuwe hebben. Ik ga me daarvoor inzetten met mijn hele sector, om te zorgen dat er betere dingen gebeuren en dat we echt die smart building krijgen waar zo ontzettend behoefte aan is. Meneer Schreurls, vindt u dat er een soort van platform zou moeten komen, een soort van samenwerkingsverband, het nieuwe bouwen? Of zegt u, daar zijn we nog niet aan toe? Of ik vind dat niet de ideale benadering. Hoe kijkt u daar tegenaan? Nou ja, kijk, het nieuwe bouwen, dan moet je vanzelf denk ik, het nieuwste bouwen een keer gaan introduceren en weer nog nieuwer bouwen. Dus ik denk zelf dat het een ongoing proces is en dat we daar in zekere zin al middenin zitten. Als ik kijk gewoon naar de praktijk nu, is er geen vaste manier waarop we in de bouw opereren. Soms werken wij onder een aannemer, soms hebben wij een aannemer ingesteld, soms werken we direct voor de overheid. We hebben steeds meer samenwerkingsverbanden die steeds meer hybride zijn. En waarbij juist de integrale concepten, en juist wij hebben daar ook denk ik een belangrijke rol in, steeds belangrijker worden. En dus u ziet geen reden voor een soort van brancheoverstijgende organisatie in nou, deze? Kijk, wij zijn al wel bezig als BNA om in elk geval, we zijn met iedereen in dialoog, ook met Bouw het Nederland, maar om eerst maar eens eventjes alle ontwerpende partijen meer op één lijn te krijgen. Okay. Dus wij hebben bijvoorbeeld initiatief om ontwerpend Nederland, naast Bouw het Nederland, onder te brengen en daarmee veel beter samen te werken met de stedenbouwers, met de ingenieursdiensten. Dus eerst daar moeten zulke stappen gezet worden, zegt u? Daar begint het mee, dat ja. Je daar gewoon eens beter, opener. En mevrouw Reiner, hoe kijkt u daar tegenaan? Nou, heel even kort terugkomen op wat mevrouw Desentier ook zei, want ik voelde me wel een klein beetje aangesproken. Maar ze heeft daadwerkelijk wel een punt. Ik denk dat onze achterban met name die bewustwording nog groter moet zijn, dat consumenten of gebouwenbezitters die willen comfort, die willen een lagere energierekening en die willen een veilig gebouw. En we zijn helemaal niet zo geïnteresseerd in de techniek. Wij moeten meer investeren om dat beter over de bühne te brengen. Daar ligt absoluut een uitdaging ook voor ons. Rondom het integraal samenwerken, ook op brancheniveau. Want er zijn ook mensen die roepen, is een branche eigenlijk nog wel nodig in deze samenleving? Ik denk dat die van grote meerwaarde ook kan zijn. Dat wij zeker ook meer zichtbaar kunnen maken. Wij werken al op heel veel fronten ook samen. Als ik even kijk naar de BIM-standaard met beide branches hier, zowel FME als Bouw in Nederland, zijn wij bezig met de uitbreiding van de standaarden voor de ETIM om eigenlijk het rekenmodel nog efficiënter te maken voor teken- en rekentools. Dus die samenwerking is er op allerlei manieren, maar we moeten het wel meer zichtbaar maken. Ja. En er is nog een enorme winst te behalen om het in de DNA's te krijgen, dat Maxime denkt van als ik ga lobbyen, dan trek ik aan de bel en dan ga ik dat samen doen en dat doe ik niet alleen. U durft het aan om zelf kritisch naar uw organisatie te kijken en zegt dat daar moet dat beter. Ja. Meneer Frequent, die brancheoverstijgende organisatie, is daar reden toe? Zegt u, ja, zover zijn we nog niet? Of? Dat zou ik niet doen. Waarom niet? Nou, ik zit hier eens even achter u te kijken van wie hier allemaal vandaag hier staan. Dat is zo divers. Dus volgens mij moet je niet te proberen dat in een doosje te stoppen. Geen misverstand. Samenwerking is gegeven. Maar even samenwerken om te. Hè? Bedoel, ik blijf maar zeggen. Dit is een aanbodgedreven sector die op zoek is in een buitengewoon vervelende tijd of lastige tijd om te vernieuwen. Maar als hij niet denkt in termen van voor wie bouw ik en hoe krijg ik dat uiteindelijk beter voor de bühne. En dan blijf ik maar zeggen, het interesseert me echt helemaal niet hoe dat ding in elkaar zit. Als ik maar een afspraak krijg dat mijn energierekening omlaag gaat. Of dat ik meer comfort krijg. Ja. Komt het goed, dat hele denken. Ja. Komt het goed tussen u en Verhagen? We houden van elkaar. U houdt van elkaar? Ja. Maar ik bedoel, komt u eruit met middels die afspraak die we net hebben gemaakt over dit ene aanspreekpunt? Of zegt u, blijft toch hebben nog... Hebben we een afspraak gemaakt net? Nou, ik hoorde hem net. Of zegt u van, het blijft toch ruis nog hoorbaar? Kijk alle collega's hier aan tafel zeggen van, samenwerking is cruciaal. Ja. Maar als je samenwerking niet plaatst in het teken van, voor wie is het bedoeld en hoe doe je dat? Dan dreigt het nieuwe bouwen een beetje het oude bouwen te worden. Ik vind het ontzettend Oost-Duits woord, het nieuwe bouwen. Ja, maar dit is eigenlijk... Planeconomie woord. Ja, jakkie. Ja. Net zoals het nieuwe werken. Maar je moet dus teruggaan. Met wie maak je nou eigenlijk een prestatieafspraak? En niet alleen het gebouw, maar ook geef mij de zekerheid dat ik de komende 5 jaar geen gesodemieter heb aan het huis. Of als dat wel gebeurt, dat je dat voor me oplost. Maak daar een afspraak over. En dan maakt het mij niet uit wat er achter die muur wordt afgesproken. Als ik maar één partij ben wie ik die afspraak maak. En als die failliet gaat, wil ik ook nog een verzekering hebben. Kan dat een belofte zijn, meneer Verhagen? Er is één aanspreekpunt. Daar moet je dus aan werken. Kijk, dat is sowieso. Maar dan heb je dus een prestatiecontract wat je moet gaan sluiten. Je moet, en dat ben ik hardgrondig eens met de heer Frequin, dat de klant
die gaat het om het comfort, om het woongenot. En die maakt het geen donder uit welke constructie je gebruikt of hoe je dat gaat doen. Maar hij wil het doel hebben, niet het middel. Dus daar moet je als branche moet je daarop vernieuwen. Dat is een slag die we moeten maken. Als brancheorganisatie zullen wij dus die activiteiten moeten organiseren voor onze leden, waardoor ze die vernieuwingsslag kunnen maken. En dan gaat het dus niet om een visie als zodanig of om mooie verhalen te maken. Nee, welke tools hebben zij nodig om die slag te maken? En daar zul je als brancheorganisatie, wil je toegevoegde waarde hebben anno 2020, zul je die slag ook moeten maken. Dat is ook de reden waarom ik een heel ander type brancheontwikkeling op aan het zetten ben dan wij gebruikelijk hadden in Bouw in Nederland. Ik kijk nog even naar de zaal. Wie zegt ik heb behoefte aan een laatste opmerking of een vraag? Ja. Komt u ook weer eventjes deze kant uit? Wat is die laatste vraag of opmerking? Laatste opmerking, Edward van Rijn weer, van Rijn Vastgoed. Als jullie goed opletten, zijn er een paar bedrijven in Nederland die werken al zo. Bijvoorbeeld Heenbouw, die heeft langs de bij Roelof Arensveen kantoorruimte waar ze met z'n 15 of 16 in gaan zitten. Het project bekijken, alles doornemen, handtekeningen zetten onder de planning. En die gaan zo op die manier al te werk. Waalbouw is ook zo'n bedrijf. Dus u klinkt een beetje geagiteerd, van die mensen zitten te tukken. Ja, die mensen zitten zeker te tukken, want die bedrijven die doen dat al. Ja. En die doen al zo'n contract maken met de klant. Ja. Dus ik zou daar eens gaan kijken. Panelleden, u zit te tukken. Ik begrijp uw agitatie niet helemaal. Want het feit dat een aantal bedrijven dit een goede voorbeeld geven, dat verdient juist navolging. Dat bedoel ik te zeggen. Ja, maar dat is toch niet anders dan wat wij zeggen hier helemaal aan deze eens. Tafel. Dus, ja, maar daar hebben we niks aan. De bedoeling was debat. Hè? Mensen die het met elkaar eens zijn, daar zitten wij helemaal niet op te wachten in de rij. Dames en heren, mag ik een applaus voor de geachte panelleden.